In de eerste helft binnen beide ploegen ongelukwerwegen. Zwolle voetballt krekt wat makkelijker en krijgt de eerste kans via Bottegien. Hij shit hut, maar het schot gaat verloren. Cambuur wordt gevaarlijk uit de vrije trap van Ozan Turk. Schitterend, maar binnenkant peel en schietshot van Hulten had ek al fluiten. Joey van den Berg van Zwolle is te betiet uit de morgenron en krijgt giel. Als de bal al zitten hier, dan hier de goal dus ik net telt. Het bloedt 0-0 en dat het begin van de tweede helft. Zwolle krijgt een vrije trap, want Reza zit boetenspul. Die bal wordt heel rap naam op Danny Schreurs en die houdt de bal krijgt genoeg gongmooi om te scoren. Van der Laan en Luijrink kunnen de bal net op tijd keren en Zwolle komt maar 1-0 voor. Nou, ik vond dat we heel matig die kleedkamer uitkwamen. Het was een beetje apathisch, leek het wel, of er een beetje angst in sloop. Die bal wordt van hun eigen 16 in onze 16 gelegd en je staat met 0-1 achter. Ja, en dan is er nog maar één ding en dat is het gewoon alles van je afgooien en vol voor die gelijkmaker en die overwinning gaan. En dat is dan ook wat Cambuur docht. De knop gaat om en er komen kansen. Luijrink, mooie kopbal, maar krekt naast de corner van Turk. Maar het wordt net lang of ik Cambuur kan juichen. Reza krijgt een vrije trap en die wordt rapnaam terug Turk op Diaz. Vastzet op de Vries en dan 1-1. En dat is een opstekker voor de Ljouters. De Vries komt perfect voor zijn man Bottegien en prikt de bal mooi in de goal. En Cambuur wil meer. Maar het wordt ons de laatste minuut voordat de belening komt. Sander van der Heijden, hij is invallen. Jouwt de bal om Mark de Vries en die shot keihard binnen. 2-1. 2-1 wie Mark de Vries echt de grote man in de play-offs. En nu is hij maar 2 goals werd de speler dat het omdraait bij Cambuur. Ja, dit zijn mooie wedstrijden en hier doe je het voor. Heel seizoen heb je hiervoor gewerkt om deze wedstrijd te mogen voetballen. Ja, dan zijn die dingen beladen en dan is het leuk en mooi. En ook een moment wat je zo meteen weer kan bijschrijven aan mooie momenten in je carrière. En zoals ik zei, we zijn er nog steeds niet. Dus. Ja, maar het is toch mooi hè? Op het laatste moment nog eventjes het volgende tikje aan Zwolle uitdelen. Dus ja, dat is prachtig toch? Ja, want dat is het toch wel alle keren. Hè? Ja, er is nog even tuijuicht. Het is populair man. Ja, wat hè? Ik ben er hoop blij mee. Jongen, we komen maar ronde verder, let maar op.